Het bestuur van Proloog verwijt de directie dat ze de laatste jaren te min dienen hebben om de tekwatten voor te werken. Intussen is een plan maken om uit de redencijfers te komen. Een van de maatregels is om 30 tot 50 leerkrachten die het aan. De maatregels binnen nodig om net nog meer schulden op te bouwen. Nou, als je kijkt naar de financiële positie vanaf 2009, dan is er in 2009 ongeveer een verlies geleden van 1,5 miljoen. In 2010 is het bedrag nog hoger. En ook als je kijkt naar de positie zoals dit eerste halfjaar van 2011 zich ontwikkelt, dan gaat het dezelfde kant op. Dus, ja. Dan gaan we richting de 4 of 5 miljoen. Ja. Bij de gemeente Leeuwen is ik botskrokken van de problemen bij Proloog. Benam onder het gevolgen hebben kent voor het onderwijs. Ze kennen het zwaar voor gruttere klassen. En mogelijk moet er zelfs kwam dicht. De gemeente is daarom van doel wat om de situatie te dwan. Zij zijn natuurlijk zelfstandig, dus ze hebben niet heel veel met de gemeente te maken. Behalve op het moment dat ze geld van ons nodig hebben. En zover is het nu. Ze hebben aangegeven dat ze waarschijnlijk bij ons gaan komen voor een garantstelling. En daar gaan we een aantal voorwaarden aan verbinden. En dat zal zijn dat zij echt absoluut verbeteringen in hun bedrijfsvoering moeten doorvoeren. En dat wij daar heel strikt toezicht op gaan houden als gemeente. Met een toezichthouder die wij ook bij Proloog neer willen zetten. De Leeuwarden gemeente praat nu elke dag in juni over de garantstelling en de toekomst van Proloog.